Marten de Moes is vrele. Hij is verliefd op Tetje uit Amerika. Zij is ik gek op hem en had hem nou vregen mee te gaan naar Amerika. Ik weet het net, Tetje. Amerika is zo ver voort. Het is er hier oorzaak in Friesland en als ik nou zo weinig voor... Dan moest het zelfs weten, Maarten. Kist altijd nog komen, ommers. Ja. De nacht voordat Tetje weer naar huis gaat, kan Marten maar min sliepen. Hij wil Tetje net missen. Maar zijn eigen huis en Maarten ook net. Hij draait van de ene zijde op de oren. Als Maas de wekker gaat, weet er nog net wat er zal. In de trein naar het Vleenveld zit Stief zijn Tetje om, maar de poort om haar heen. Hij zucht het en zucht het. Wij ben er, Maarten. Op het Vleenveld, bedoel ik. Ja, dat jij ik, Tetje. Tetje. Yes, Maarten. Ze is toch goed op jezelf passen, Tetje? En mij vaak stuwen? Vanzelfs doe ik dat, Maarten. Keer nou maar gauw naar de trein. Ons gaat juist nog zonder die voort. Ja. Ze kroepel kwaad nog één keer stief om en dan gaat Tetje naar de vleermachine en Marten naar de trein. Maar de poortjes onder de moezekop tinkt er rond Tetje als de trein begint te rijden. Ja, is. Jankt er net een beetje. Stel dat ik ben. Denkt er lelijk. Als Tetje nou eens een Amerikaanse moes treft, ja, die ben zo knap had er wel eens jet. Wat met hij dan? Marten krijgt het zuiver een beetje benauwd. Wat ben ik een domme moes. Zo'n leer moeske als Tetje vind ik nooit waar. Stop, trein. Ik wil eruit. Ik wil naar mijn Tetje dan. Lokkig stopt de trein krekt op een station. Marten draaft de trein uit, het perronoer naar de uitgang. Hoe komt er nou zo gauw mogelijk op het Vleenveld bij zijn Tetje? Een taxi. Hij met een taxi, ja. Chauffeur, zo gauw mogelijk naar Tetje dan. Nee, naar het Vleenveld bedoel ik. Ik met die vleermachine naar Amerika helje. Dat maat. Doe. De chauffeur jaagt het zo hut als er kind. Als er bij het Vleenveld stopt, is het nog correct 1 minuut voordat Tetje de loft in gaat. Alle mensen zitten al in de vleermachine en de treppen zullen al inhellen. Niet waar. Wacht je nog even. Ik mik wat ik mooi. Tetje zit stil voor haar uit te zien in een stoel. Aanst gaat het tastel de loft in en schudt ze Marten misschien nooit weer. De tranen zitten haar in de ogen. Maar wat is dat nou? Dreamt ze? Is dat net de stem van Marten? En waar gaat er naast haar zitten? Dat kind dus net. Hier ben ik wel, Tetje. Ik ken net zonder daag. Ik ga maar daar naar Amerika. Maarten, dat is een schat. Tetje. Marten kleurt van alle kanten. Maar dat kan hem niet schelen. Als de vleermachine de loft in gaat, zitten ze stief maar de poortjes om elkaar heen. Maarten? Wat is er aan, Tetje? Ze is de band van de Squall Radio en de television in Friesland net missen. Een beetje wat, Tetje. Maar ik kan me maar hier tegelijk trouwen. En dat wist ook. En de band, die binnen 5 heel blij dat ik daar vond had, Tetje. Ze kan mij jongens, ik wil schreeuwen. En zo neemt Marten de Moes afscheid van alle squalbanden in Friesland. Waar weet wat er weer al hier in Amerika belippert. Misschien schreeuwt er nog wel een keer over. Lokkig bleven er spannende avonturen op radio en televisie. Net meer met Marten, maar maar... Sst. Dat is nog een heel groot geheim. Nou maar lekker koes zijn. Ontmoen.